Morgen wordt er waarschijnlijk een nieuwe speler gepresenteerd. Kan je daar iets meer over vertellen? Morgen wordt hij waarschijnlijk gekeurd. De presentatie zal later volgen, maar dat is wel de bedoeling. Ja. Ja, wat voor type speler is dat? Dat gaat in dit geval om een buitenspeler. Okay. En kan je de naam al verklappen of moet ik dan echt wachten tot morgen? Ik zou even wachten of zelf heel goed onderzoek doen. Dat onderzoek hebben we intussen gedaan. En we weten nu dat het gaat om Ilyes Hamash. Een 23-jarige linksboet uit Frankrijk die het verleden seizoen nog van Schalke 04 uitkwam. Het is voor Lars Lamboy een drokke periode. In totaal over spelers hebben Cambuur verlitten. En daar ben nog maar 3 voor waar we omkwamen. Lucas Jetten. En dan zeg je er altijd bij, het achterneefje van uw minister-president. En dit is de man met de mooiste voetbalnaam van alle jaar. Morgan Costarelli. En dit is Sky Fink. Hij is dan weer de zoon van ESPN-analyst Marciano Fink. En hij maakt voor de doelpunten zwartje. Maar hier zal het net bij blijven. Er zullen nog wel 5, misschien wel 6 nieuwe spelers bij komen matten. Nou, we hebben nog wel een paar dingen die openstaan bij ons. Ja. Je begint al te lachen, maar kan je er iets meer over vertellen? Nou ja, wat ik al zei, in de as ben je altijd eerst op zoek. En specifiek naar? Nou, bijvoorbeeld nog eventueel toevoegen van een linker centrale verdediger. We hebben nou geen linksbenige linker centrale verdediger. Op middenveld hebben we nog 1-2 plekken over. We hebben met Fink wel een spits gehaald, maar die kan ook op 10. Dus uiteindelijk moet je ook die puzzel leggen. En dat zie je ook wel in de voorbereiding als je begint. Hoe het team vorm krijgt en waar je nog dingen wilt toevoegen. Wilst het kwik oprint naar boppen de 30 graden, werkt het Cambuur zijn eerste training op. Voor de eerste keer onder leiding van de nieuwe trainer Johan Plat. En Plat wil met Cambuur in de Eredivisie onvallend voetbal spelen. We gaan aanvallen, we gaan plezier maken en we gaan initiatief tonen en lef tonen. Ja, nou, dat klinkt natuurlijk hartstikke mooi. Klinkt ook een beetje naïef. Ja, dat hou je toch, die discussie. Maar dat gaan we zien. We gaan buiten dat om gaan we ook goed verdedigen. Henk de Jong is onmiskenbaar verboen aan Cambuur. Hij promoveerde als haartrainer 3 keer met de Ljouwertes. Maar Henk de Jong had nou een orenrol. Hij is de assistent van Johan Plat. En die geerwerking bevalt goed. Ja, en het is een heel prettig mens om mee te werken. Dus dat jouwt eigenlijk helemaal geen probleem. Ja, daar helpt Johan Plat, helpt Lars Lamboy ook, want daar hebben er nog wel wat spelers bij. Ja, Lars en Ruben, hè, die zitten achter de broek. Nee, maar die, Wat ik? ja, maar die bent er ook bezig. Maar dan mag ik even de moment nou wachten. Dus als je nou nog wat kennen, dan mag ik even wachten. Want dan, ja, de kerstspelers hebben betalen als volle, dat kennen we net. Hè, die situatie zitten we net. Dus dan mag je misschien even wachten. En er zijn er wat routine bij matten. Nou, maar dat is nou nog de betiet eigenlijk. En dat klinkt heel raar, maar zij is het wel. Een van de spelers die er verliezen hier ekko bij wie is Jamal Amova. Amova is op dit stuit de enige Cambuurspeler met Eredivisie-ondervinding. Maar hij had nog aan het nieuwe seizoen. Ja, ik heb er zeker alle vertrouwen in. We hebben ook frisse wind met een nieuwe trainer en een nieuwe staf. Nieuw plan. En die is al sinds gisteren ingegaan. Dus het komt goed. En wat is dat nieuwe plan dan van de nieuwe trainer? Ik weet niet of ik dat mag delen. Maar, Vast wel. Het zit vooral in intensiteit. Vooral intensiteit. Hoog druk zetten. Voetballen vanuit achteruit. Oh, dat wil jij wel graag. Ja, daarom ik ben blij. Maar dat was vorig seizoen ook al. Dus, maar nu wat meer in de details. Dus ja, we gaan ervoor. En dan nog even weer waarom naar de haartrainer. Want Johan Plat wil extra gauw als mogelijk nieuwe versterkingen onkundige. Ja, er moet zeker nog wat bij, maar daar zijn we mee bezig. Dus ja, we staan in nauw contact en ik weet precies wat er speelt. Dus, Jij weet ook dat er morgen een speler wordt gepresenteerd. inderdaad, ja. Ja. Scroll het maar alvast in de agenda. Morgen de presentatie van de 23-jarige linksboeten Ilyes Hamash.